Een 66-jarige bennenpsychiater uit Makingir is oppakt in Nepal op verdenking van bennensekstoerisme. De politie daar verdenkt de man van het jarenlang misbruiken van een minderjarige jongen. De politie in Friesland heeft zijn wemborkerij in Makingir juist terugzocht en zakelijk als computers in beslagname voor verder onderzoek. Justitie heeft nog geen aanwijzing dat de man hem in Friesland schuldig maken heeft aan bennenmisbruik. Deze meneer zit in Nepal vast en we zijn in Nederland bezig met een onderzoek naar of hier mogelijk ook wat gebeurd is, al hebben we daar geen aanwijzingen voor op dit moment. De verdachte werkt onder andere voor Therapeuticum op een Jouwer. Dat bedrijf heeft zijn personalia nou van haar website afhellen, maar wil inhoudelijk net reageren. Justitie is van doel om cliënten en oud-cliënten van de man schriftelijk over de zaak te informeren, maar de mogelijkheid om contact op te nemen. De arrestatie van de man kwam te staan na oorlier onderzoek van de politie in gearwerking met helporganisatie Ter Desom. In januari 2017 kwam de man, een 66-jarige Nederlander, voor het eerst onder de aandacht van ons team. En daar werd dus gezien dat hij met een ongeveer 13-jarige jongen dingen deed die verdacht waren. Later bleek dat de man wel zo'n 3 keer per jaar minimaal naar Nepal reisde en daar met allerlei verschillende jongens werd gezien. Justitie neemt de zaak heeg op, zowel in Nepal als in Nederland. Omdat de strafbare zaken hem in Nepal verdien hebben, maar de Makingirster hem daar voor de rechtbank van zijn dieren verantwoord. Als het bennenmisbruik bewijst wordt, kan de man alweer celstraf krijgen.